Een grote politiemacht is Joet in en om Dokkum aanwezig om de veiligheid te bewaken om de anti-Pieten-demonstratie heen. De onkundiging van de komst van pro-Pieten zette de boel op scherp. Zo zou de nationalistische groepering Pegida komen. Hoi, goedemiddag. Vanwege de demonstratie die hier vanmiddag plaatsvindt is er een noodverordening afgegeven en moeten we alle voertuigen die het gebied binnenkomen controleren. Dus ik zou vragen van jullie allebei een legitimatiebewijs zien en dan controleer ik dat even. Dank u wel. Pegida-aanhangers willen net de binnenstad inlitten. Ik wil beziekjes het in vermomming. Het binnen er uiteindelijk maar treien. Ik wil niet demonstreren, ik wil pepernoten uitdelen. Ik wil helemaal niet in de buurt komen bij deze mensen, die zijn me veel te zielig. Mag ik even bij het begin beginnen? Ja. Waar bent u van? Wij zijn Zwarte Pieten. Ja, maar van? Zwarte Pieten. Wij komen hier vandaag pepernoten uitdelen. We komen niet om te demonstreren of iets. We willen ook om 2 uur alweer weg zijn. We willen gewoon pepernoten uitdelen. Ja, maar dat gaat vanuit de organisatie Pegida. Ja, en? Dat maakt toch niet uit? Nee, maar dat vroeg ik toch? Nee, maar dat maakt ook niet uit. Onder tasje en het eeg van nog meer politie komen om 2 uur de anti-Pieten demonstranten aan. No more blackface! No more blackface! Blackface! No more blackface! Op het speciaal inrichte plein is muziek en binnen de speeches. Is Zwarte Piet racisme? Ja, Zwarte Piet is racisme. Het is een karikatuur van een zwart mens. En het zou niet mogen plaatsvinden in Nederland anno 2017. Maar zijn alle mensen die Zwarte Piet leuk vinden dan ook racisten? Nee, niet per se. Als je bewust bent dat het racistisch is en je doet het toch, dan ben je racistisch en dan is het een ander verhaal. Burgemeester Waanders is tevreden over het vereen van de dag. Het gaat goed, gelukkig wel. Dat wat de mensen woon, hier Joet een manifestatie horen, dat hier wij te ondersteunen en te faciliteren. En dat gaat dat hartstikke goed en daar ben ik heel blij mee. Ben er aanhoudingsdiensten? Ik meen dat er 12 Op nota ben er 2 aanhoudingsdiensten op basis van de wet identificatieplicht. En ik de middenstanders van Dokkum binnen blij dat het qua winkelpubliek een gewone sneun is en dat de stad net boycotten is.